Vakantiepark Burgermermar viel hem Dupierre terug het besluit van de rechter. Agner Fakko Eibergen verwacht het gasten te verliezen. Nou, aankomend seizoen zeker, ja. Ja, want er zijn genoeg mensen die zijn al jaren aan het wachten dat dit mag. En nou mag het eindelijk en nou wordt op deze manier de grond ingeboord. Snap je ook ergens wel dat er bezweren ontekenen binnen? Eigenlijk niet. Als ik heel eerlijk ben, vind ik het gewoon een beetje pesterij. Ik bedoel, we hebben 3 jaar lang dit gedaan. De hele Minskip is erbij betrokken. Dus eigenlijk ben ik wel heel erg verbaasd en teleurgesteld. Dirk Wolters en Ronald Kiewiet komen al jaren op vakantiepark Burgermermar. Zij hebben beide speciaal voor de hutvaarroute een speedboot gekocht. Zij spiet van deze investering. Ja, het is echt zonder sneugeld. Ja. Wat heb je onskaft met het hier op de Burgermermar? Ik ga nog een B-liner kocht. Ik hier eerst een bootje met 40 pk en ik ga nog een B-liner met 204 pk. En dat vaart zandig ongeveer. En dat is echt leuk. Op de Burgermermar worden de boeien voor het helle die de hutvaarroute markeerden. Man die volgt er een definitieve uitspraak van de rechter, maar daar hebben de leefhebbers van het hutvaren net volle betrouwen in. Nou ja, ik vind het heel bijzonder omdat nou de boeien al eruit ben. Denk ik van, ik had er net een heel goed gevoel bij. Maar ja, ik wil wel een grensuitspraak is in grens in de rechtbank. En ik wil er eigenlijk alleen heen om te horen wat er gebeuren gaat. Ja. Mocht het hutvaren definitief verbinden worden, dan had het tegenvolgend voor Kiewiet in vakantie. Ja, het hutvaren wie wel een reden, een extra stimulans om hierheen te gaan. En nou ik voor de zomervakantie. Dus ik weet net als het net meer kennen, of we dan volgend jaar wel echt een zomervakantie in de blauwe. Nee. Natuur- en Landschapsvereniging De Walden de Marn had de aanroende tijd een soort klachten gekregen over het hutvaren, maar wel net voor uw camera reageren.